Jij mag God wel danken dat hij je zo'n goede kop gegeven heeft. God? Sinds wanneer wordt er in dit huis gesproken over God? Nou, op de volgende ronde. Jacob, ik zou wel weer eens naar buiten willen. Een hoop verandert hier. Die bomen stonden er eerst niet. Zijn er pas na de oorlog bijgezet. Moeder, toen hij u de eerste keer vroeg, waarom bent u toen niet met hem getrouwd? Vroeger kon je vanuit hier de Oostkade zien. Dat was een lelijk gezicht, het is nu een stuk beter. Meneer Katadreuffe? Mevrouw Van Rijn? Mevrouw ten Haven, maar voor u mevrouw de George. Woont u nog altijd waar u destijds? Nee, maar wel hier in de buurt. Ik heb mijn man overgehaald om hier te gaan wonen. Hij is boekhouder. En hoe maakt u het? Goed. Morgen begint mijn doctoraal. En u slaagt natuurlijk. U slaagt altijd. En daarna wordt u om te beginnen advocaat. Om te beginnen, ja. Want als ik advocaat ben, dan ben ik er nog niet. Nog lang niet. Dan moet ik me eerst nog zien te specialiseren. En dan begint het pas. Dan begint het pas echt. En dan ben ik er eigenlijk nog niet, want u zegt ik ben er die. U bent nog niets veranderd. Ik zal nooit met iemand anders trouwen. Ik ben u nooit vergeten. Ziet u die vrouw daar? Dat is mijn moeder. Dat is een bijzonder mens. Dat moet wel. Als zij uw moeder is. Zie ik u nog eens? Bij toeval. Ik wacht erop. Op dat toeval. Een oude kennis. Vroeger was ze secretaresse van Stroomkoning. Had ze toen al verkering? Nee. Zo, Jacob Willem, dan ben je een grote ezel geweest. Anderhalf jaar later overleed mijn moeder in haar slaap. Ik realiseerde me dat ik Dreverhaven al geen 6 jaar meer gezien had. En in die 6 jaar had hij me volkomen met rust gelaten. Ik vroeg me af of dit het moment was waarop hij al die tijd had gewacht. Nu zij niet meer tussen ons in stond, kon hij ieder moment toeslaan. Maar Dreverhaven deed niets. En toen ik 4 maanden later tot advocaat werd beëdigd, begon ik langzaam te begrijpen waarom hij al die tijd niets gedaan had. Nee, meneer Katadreuffe, u nu hier aan het hoofd. Ja, zo meteen. Dan zullen we nog even excuseren. Ja, zoals het wil. Kom, ga zitten. Ik had nu alles bereikt wat ik wilde bereiken. Alles. Maar tegelijkertijd helemaal niets. En Dreverhaven wist dat. Hij had het al die tijd al geweten. Dreverhaven wist dat ik vandaag naar hem toe zou komen. Meneer Katadreuffe, mag ik u van harte feliciteren? Ik moet u zeggen dat ik vandaag tot advocaat ben beëdigd. Het zal u wel spijten, maar ik ben beëdigd. En dit is de allerlaatste keer dat ik hier kom. Ik zeg u voorgoed vaarwel. U bestaat niet meer voor mij. Gefeliciteerd. U feliciteert mij? Ik kan uw hand niet aannemen. Niet van iemand die me mijn hele leven heeft tegengewerkt. Meegewerkt. Of meegewerkt.